Nou, ik wil het net weten. Maar ik ben jeetje binnen ben ik 80. Ja. Maar wel altijd met hinders bezig geweest, hè? Ja. En ja, dat in mijn hobby en dat in mijn leven heb ik altijd mee bezig geweest. Geweldig, joh. Zo mooi. Zit er in mijn omke, die rit je wat met mij. Moet ik mij net mee als vrouw? Nee. Maar dat net? Nee. Oh. Traditie, hè? Dus, Jeetje. ja. Wat was het? Is dat jammer? Vind ik heel erg jammer. Ja, Ja? het is, jaarslieden is geweldig. Wat is dat dan? De spanning, om te winnen op die 100 meter. Hè, dan maak je net in galop. Dat is echt, ja, is geweldig, maar ja. Ja. Maar ik ging goed met mij als vrouw om erop te staan. Nou, mijn man is Joet de Groen, Nou, zo. dus we hebben het mooi voor elkaar. En ik ben hartstikke blij dat ik met mijn oom kan rijden maaien, want die is nu 79. Ja. Dat is wel heel mooi, of niet? Ja, Hè? bijzonder. Ja, zeker. En had je daar het virus van kregen? Of, Nou, weet ik niet. Voor mij zit het virus er al in. Ja? Als Famke altijd daar. En wat is er nou zo mooi als een Fries kind? Ja, als ze in de zeus best al verliefd. En als het voor elkaar of koets heeft, ik koetsen, ik doe een keer rouwen en trouwrijden. Maar als het dan de twee hinders voor elkaar heeft, is ja. Ja. Hè? Dan heb je de trainen in de eigen van blijdschap. Hinjo dat ik bij jouw man? Dit duurt Nou, al lang. eerst net. Eerst net. Het rijmaandje best van me. Jo binnen de groen, ja, de kreeg. Ja, groen. Ik heb weer de broek hieronder aan. Oh, zo. Die moet ik uit, maar als je smarig voor ik klaar ben. En jou heb ik zo'n leefde voor het hinder? Ja, voor de vrouw al natuurlijk. Hè? toch wel, hè? Ja. Jo, mooie rieden je krijgt. Ja, dat is de bedoeling al, want het lijkt me wel mooi aan. Traditie, een man moet paard sturen. Je kent het nog wel in dit tijdperk? Dat vrouw je niks maaien? Nou, dat is een beetje ouderwets, hè. Maar ja, het hele spul wat je gebeurt is ouderwets. Nou, Ja. mis maar even naar mijn klompen zijn daar. Zo. Strie erin. Strie in de klomp? Ja, dat jet zat, dat bloed niet voeten warmer. Oké. Maar je hebt toch wel een klomp man? Ja, nee, maar die andere klompen die zullen er oors uit van onder. Oh, er zitten spikes onder of zo? Ja, ja, er zitten speakers onder. Ja. Want de oor stapt van de slee en dan lijst op die bek. Ben we net haar. Daar zit ik net op te wachten, nou. Dat, Je bent streng in de klomp, maar door mijn hand komt krek uit de bedstee. Ja, leg maar. Is het nog spannend voor jou? Nou, nee. Nee? Nee. Ik heb het vroeger zelf willen doen. Eerst moest ik weer even praktiseren, want ik denk, ja, ik word ouder. Maar Jan zei tegen man, de kerst het nog niet aan, zo net. Eén keer in de 6 jaar. Hij zakt het me wat verregen. Ben we net haar? Nou, dan is ook niks meer. Hey. Nou, de heer Bouma. Ja, goeiedag. Je bent er weer bij. Ja, ze kennen het zonder mij. Maar vlieg keer wie het nog in jou het, hè, de laatste keer. Ja, dat is failliet. Zal je hier links? Ja. Ah ja, het is wel spannend, maar ik denk voor de deelnemers meer dan voor mij.
ik had zelf vroeger een heel soort dingen op gewoon een boetenis. Ja. En toen ik er snel hinder en dan in de garen gedaan. Mis je dat nog wel eens? Op de hinder, Ja, wist ik wel wat. Maar ja, wij hebben dat iets niet meer. Nou. Die mensen hebben we niet meer. In 62, 63, toen kwam ik mijn huid. Ik ben 16 hier begon sneus en wijsjes te België. Oh man. Zo'n winter. Onvoorstelbaar. Ja. Ik heb zelf ook hinders. Ik weet precies hoe het werkt. En die kennen mij ook. Maar dit hinder kent mij ook niet. En dat kent hinder ik niet. En toen de baan inging, ging het met de hut in het begin. Maar ik door lauwe wat rustig aan, want ik wil alleen geen brok maken. Nee, zeker niet. Het is mooi dat we hier binnen, maar het moet eigenlijk goed ouderen. Ja, wist. Nou? Ik sta aan de kant, jongen. Ja, geweldig. Nee, hij doet het best. Ik ben blij dat ik mij erin. Ja. Maar joh, hier zelf het liefst er even op zitten. Zeker weten. Nou, jou kan alles wat er is. Gaan ze alles, of niet? Doe nou jouw alles. Ik vond hem in het begin maar Maar nog iets goed. ja, iets beter. Ja, en dat ik knoop erin heb. Dus we jou nog gas. Ja. Maar we zitten nu in de B, hè? We zitten nou in de B. Ja. Nou, de beker heb ik nou winnen. Rustig aan. Maar doe mij stuk wel even. Ja, dat vind ik maar weer. Nee, die horen we niet. Moest dat nog een keer? Ja, wil ik niet. Maar ik doe hem niet echt gintelen. Je bent een kleermaai, het is Heb je kleer. nog? Ja, hè? Ja. Ja. Helemaal, ja. Ja. Dit kan nou wel een yellow durry misschien wel horen. Ja. Want dan moet ze aan eerst prijsuitreiking en dan moet ze nog weer een keer showen. Het is goed zo. Ik ben blij dat het goed gewoon is. Ja. Want hinder wie me ik druk zat. De dorst het ik nooit, jongen. Ik heb het ik hier net in. Maar het is mooi zo. Nou, Omke, wie er wel kleermaai? Ja, ja. Maar het is een goed zat, toch? Ja. We hebben genoten. Mooie dag gehad. Prima. Dan kunnen we naar een feest vieren.